Torino weer bij je zag. Oh, en het schepencollege, niet al major en heel nulligens naar zijn rug weer. Za, moet ik een paas in die artiesten en fluiten. Dan ze zouden speciaal voor ons gekomen zijn. Wat ken ik er door ze? Kan de horen die mans door dat er stoot? Ah, maar hier ik bij zie, nog van oor, nog van pluimen. Oeh, Stefesken, nu een ooghoospoedelier neer. Zeg, alstublieft, hè. Dat is waar de gouverneur van uw Vlonderen wist te horen dan het. Zet de horen misschien niet op façadeboek. Op façadeboek? Als ik met hier snop zat, hè, is dat op mijn vertrek, ja. En wat heeft die mens hier vaderlijk verloren? Ah, waar? Hij houdt hij op tournee. Ah ja, op tournee. De rale proggen van uw Vlonderen. Ah, hoe hoog je op tournee, jongen? Gelijk de facteurstuus of wat? Ah, veel verschil is er iets als gratiste tussen een facteur en een gouverneur. Dat is klute gelijk. Jood. Als hij op tournee gaat, mag hij toch wel lekker een tournee geen ook zekerst? Ik zou dat al zien. Zeg, maar meneer de gouverneur, had hij maar gelijk gevonden, mijn jongen? Mijn trage komen? Opletten, hè. Ook café Toeksken, juist voorbij het Brugsken, hè. Zijn zo'n nezerweg ontwerken. Dat doet een ruin in, man, Kert, en de spannen dat u vliegt. Ja, zeg. Gelijk die tranen wateren. Zeg, Pilazie. Ja. Wat moet hij door voor u doen, vaderlijk? Of kan voor gouverneur te waren? Moet je door diplomas vuren, hè? Of naar school geweest, hè? Of is dat ook van voeder op zonen? Ja, gelijk als onze koning. Of gelijk als kru. Mogal leed is te fluiten. Hoor me haar franke toeten. Dine mans is een bekwame mans en daarmee is tol gezet. Zeg, zeg, meneer de gouverneur. Wat paasde van hier de jong? Hé, nog een proggen en moed. En wat zijn dat voor ons proggen ook hier de? De lier? Dat is het proper patronage, hè, bos? Door zijn al donder broggen en tronden gruwelijk saloes van zullen. Zeg, morgen moet je vaderlijk niet meer verder op tournee gaan zullen, meneer de gouverneur. Dat is niet meer van doen zullen. Dat je nog naar Broekel, of naar Zottenham, of naar Giesbergen hoort. Bespoor dat de moeite. Die man naar Kloontra, toch niet. Ze zullen hier allemaal bij ons komen, mijn jongen. Allee, allee, meneer de gouverneur wil ik zeggen. Allee, omdat hij zo goed is. Mijn grote fusie. Pas op met dingen, meneer de facteur, gouverneur. Van ons muur te komen, hè. Maar, or een poef moet zo, hè. Sa, het is de fluiten. Ik pas het dat me worden die mans. En al dat volk dat er ons stoot, al lang genoeg en drooi gewoon aan. Jong, dat is voor. Weet dat wat, Rudy, of lieve, doe de deuren, want als je zonken hier maar open, dan een meisje binnen kunnen zullen. Weet dat wat dat hoor, jong, we gaan maar uit mee. Merci allemaal voor de compagnie. Hè. En tot ziens. Het is mij vandaag een bijzonder genoegen u hier allen te mogen verwelkomen op deze unieke avond. Een unieke avond die volledig in het teken staat van de culturele Ronde van Vlaanderen van onze gouverneur, de heer Jan Bries, hier vooraan aanwezig. Ik stel voor dat we deze bijzonder sympathieke en aimabele man ten teken van welkom een warm applaus geven. Hartelijk welkom in het ontmoetingscentrum De Lier. Graag willen wij jullie eerst meenemen op onze wandelroute. We zouden van start gaan op de Waasberg en dan zo afdalen via de Stuivenberg tot aan de... Salamikom, als jij voor mij danst, dan kan je me vragen wat je wil. Alsjeblieft, ik smeek het je. Waarom? Met zo naar mijn dochter te kijken. Dat vraag ik u keer op keer.
zoals dertig, had die smieter nog niet gezien van doen. Ik wijs hè, dat dient de contenders, als je de cultuurprijs aan gewonnen heeft. Als je van duvel komt, wees de zin de stiertje. Onze hobby is de doorzeel. Ja, mijn fluiten is een missenmannen. Ik was vrij content van de cultuurprijs te mogen krijgen. Maar ik was geen concurrentie, dus nog van Spelleke, nog van Simali, nog van Luft to Dans. Maar ik ben alleen gekomen, als individueel. Alles in de beslotenheid die reuzelt tussen de vingers door. Niets. Dus het gaat over het jaar waarin dat eigenlijk het lot van heel veel Vlaamse dorpen beslist is. In 1 januari 1977 zijn we van 2400 ongeveer Vlaamse dorpen naar een 400-tal gegaan. In 76 dan verdween het platteland. Lucien die woonde toe, de heide stond in brand. Drie op vier van fanfares verdween, niemand hield nog café. Hey. Welk ander weer zodra de lente in het land zien wij. Hoe om hier nog eens te doen, nog één keer. Ik zeg u geen vaarwel en vriend, dan zien we elkander weer. Zodra de lente komt in het land, zien wij elkander weer. Dank u wel. Super.
De Deftingen had al zijn knots, Martensvierde zijn Kartuizer en Sint-Jans zijn Chichans. Maar Lieden zelf bleef droog qua geestelijk nat, tot vandaag. Wij dus naar een Brakelse brouwerij, geproefd en goed bevonden, maar hoe moesten we dat edel vocht nu noemen? De naam van een blondschuimend bier. Malababbe bestond al en gezien de frivole reputatie deinsden we toch even terug. Wat dat dus trouwens de link was met Lierde, dat zouden diest en fluiten misschien kunnen zeggen. Het moest zeker hoge toppen scheren en na enig denkwerk kwamen we uit niet bij een dame, maar bij een heuvel. De hoogste van Liefde dan nog. De Sandrine. Niet Sandrine, maar de Sandrine.